Waarom hangen deze rollen hier dan? Oh, heb je goed? Veiligheidsbril. Je moet gewoon naar het links van het bord komen. Dan steek je het blauwe licht tegen het bord. Daar staat nog geen 20 meter voor. Je kan je laten staan daar. Alright, ik zie je zo. Werkt veranderen. Als je gewoon hier als een toerist op je hotelkamer, dan schrik je er chill. Keep himself on the master. Oh.